zijn. Dat vind ik ook. Koekensij, foei. Wat heet er aan Jan op zijn botten geslagen? Wat ga ik nou maar zeggen? Hij heeft er toch ook gestaan? Ja, ik heb er gestaan, ja. Zeg, Nicky, dat doet er niet. Ik ga daar voor miljoenen mensen hebben gesproken. Maar zo voor de mensen van Tesla. Als je die zo persoonlijk eens kunt aanspreken, echt wel. Dat doet niet, dat moet er wel eens liggen. Daar kan ik in komen, meneer Paten, dat is waar. Wat heb je goed gedaan, pa? Dat vind ik ook, Jan. Zeker. Kom, hier nog maar zin in. Dank u. Zeg, dat belt iemand. Jan, ga eens open doen. Ah, burgemeester, kom op in. Ah, goedenavond, burger, zeg, dat vind ik net goed, dat gaan we maar voor doen. Drink niet, en zit er. Ik heb niet veel tijd, maar ik kom dubbel van mijn pronostiek te brengen. Ook verdenken, het is toch iemand zus gepronosticeerd ook? Dat is eraf. Dat zeg, die van Aschot al, die hebben het gespeculeerd. Ja. Dat is slim ding, zei dat dan. Ja. Maar burger, daar zit ik eigenlijk in een probleem. Moet ik naar burgemeester zeggen tegen haar, of moet ik haar burgemeester zeggen tegen haar? Ja, ja. Ik denk, jij tegen mij. Kijk, dit is de brief van de bestendige deputatie. De keuze is ongeldig wegens ongeoorloofde beïnvloeding van de keizerskorps door uw pronostiek. Dat is plastic uit natuurlijk, kinderen, dat begrijp ik. Ongeldig? Is dat waar, burger? 100%. Oh, maar dan is er nog niets verloren bij ons. Zo, dan moet ik inderdaad niet de Robbie gaan zeggen. Zo. Ja, maar waarom heb jij dit hier gezegd? Ben jij nu politiek? Ja, had ik gewonnen, ja, dan had ik daar niks van gezegd. Maar nu, dat begrijp je toch? Oh, ik ben er dan maar mee weg. Allee, de verkiezing dan, hè? Maar. Tot de volgende keer, als je nog durft, hè? Jaar. Meneer Paten, volgende keer dan doen we opnieuw mee. En dan verpletteren we ze helemaal, hè? Ja, meneer pronostiek zeker, hè? Je doet er geslup worden, ja. Nou, Nicky heeft het gedaan, zeker? Ja, ja. Maar kom, meneer pronostiek, dat is ook voor het best. Kom maar. Dat is doet het slummer worden met een andere samen niet, hè? Kom hier, zeg. Zak een kus. Met botten kunnen gaan kussen, Marie. Het is definitief, zeggen ze op straat. Niks op. Alles is geteld. Nee, nee, je met burgemeester. Nee. De keus staat niet. Het is nog een weinig. Ja. Die van Aschot, dat geval van Aschot. Die doet dat ze slummer zijn. Zeg. Die doet dat ze slummer wel zwemmen met een samen niet. Zijn mijn onderdomme. Nou is het wel eens geweest, hè. Dagenlang liet ik aan de masker hier om op te hemelen en te bestoepen. En na het misdaad is er iedere keer hun schuld. Ja, en die van Eiderba. En wat ik heb kunnen pak. Ja, ze hebben heel spel aan de knop gedaan hier, hè, met alle prullen hier. Godverdomme. Is niet beter zo, Jeff. Zo. Als je dan toch geen burgemeester bent, dan is dat ook argumenten was niet, hè? Zeg, en dan is er toch niks op tegen. Dat ga Akroon tot terug was zeggen, Jeff. Och, Marie, nee, dat is die man. Het is in verband met mijn oude bron en Marie. Zeg, en fix je, hè, dat is hier de enige die nog geen keer doorgeschoten is. Zo'n pleintje. Ja, kom maar eens. We drinken wel een rogier. Ja, maar is dat niks? Is er niks meer in? Ja, dat is eigenlijk. Ik ga hier nog een staan. Maar dat denk ik niet hier al, hè. Let me burgemeester horen. Ik wil nog niet. Ik kom nog niet op. Ik wil nog niet op. Maar als ik mijn oren kraan overdraai, hè. Ah, wel, dat ik moet ze stad houden zeg. Wees een zeter baan onder zijn gat onder het. En dan is dat burgemeester zo nog iets als een kleine dimmige van mij. Zetba.
Nu zijn het te ver gegaan, hè. Dat gaat u een nood kosten, hè. Wie van jullie heeft hier in de bezoekdank van de zon gezeten? Oeh. Ise, uw proces verhaal. Burgemeester. Wel, godverdomme, dat zijn er gaar geweest. Want dat kan hier nog eens binnenkomen, zeg. Dat zie je. Het is allemaal maaschultje. Oh, maar hier moet dat niet beschrijven. Van ons schijnt dat ik dat gewoon op. Maar wanneer kan ik dat niet verdragen? Ik kan het nooit niet met dat spelletje mogen meedoen, jong. Ja, maar dat is niet. Ik heb wel kind gaan voor politiek masker. Marie. Ja, chef. Weet je wat? God, ik kan me jong gaan. We gaan merken terug naar de mat. Wat zijn de gaan, ja. Chef? Ja. Mensen, mensen. Komt nou hier. Bij ons vinden de schönste, de beste, de goedkoopste bloemen van heel de met. De lesteren, die zullen er spaat van hebben dat ze bij ons niet gekocht hebben zullen. Ja, kom bij ons komen, mensen. Wel, ja, zeker. Beter kan dat het vinden we dan, Marie. Hier zijn bij chef en bij ons Paris. Wel hebben de beste bloemen. De beste en de schönste. Zijn het te laat, jongen, liggen dan aan de wagen. Dat kunnen we ook niet aan doen. Hé, hey, Marie? Dat is waar. Chef. Voilà. Goedenavond.